We hebben weer een thema en dat zie je me net verbazen. Iedereen had het erover. Het waar en nog eens waar. Want dan is het weer tropisch en dan rijdt het weer. We wil graag het waar in de top 3 haar. Stuur hem naar nw@omroepfriesland.nl. Met zich nog gewoon op een leuk cd-pakket. Dus bij deze. En waar in het breedste zin van het woord mij Rijn, Snier, Simmer, alles gaan. Altijd maar waar te krijgen had. nw@omroepfriesland.nl. Stuur hem vooral in en dan drive hem naar je weekend. Wat ik al zei, wie houdt ook nog een leuke prijs bij voort. We gaan naar de volgende live act. Zij heet de Cosmic Youth bij mij hun trein. Hiltje Andringa, dat klinkt heel Fries. Martin Pauls, heel erg Nederlands. En Diego Torricella Villanueva. Hoe maakt dat uitspreken eigenlijk? Torrecilla Villanueva. Oh, geweldig man. Ja, dank je. Ja, Okay. ja. Je mag een mooie cd uitbracht, Oran de Maat. En voor u is het in ieder geval reden genoeg om hem uit te nodigen. Straks praten we nog even. Hiltje, maar wat wordt je eerste nummer? Het volgende nummer heet Constructed Land, net als ons album. Live in Noorderwien. Slip away into the fields of longing, to be mentioned and to be loved. This was the only thing that matters in the world. Oh, crazy love. Crazy on her way, spinning through the stormiest cloud of beauty she could not see, the constructed land of trouble. On her way,
Cosmic You. Prachtig, heel sferisch. Ze komen uit Ljouwert bij me hun trein. De album is zo'n maart uit Constructed Land. Straks praten we over de muziek en dan krijg ik nog meer live nummers. Weer fantastisch, dankjewel. En we hebben ze straks weer in deze aflevering van Noordwien. Ik heb naar de vrienden uit Ierland. Wij morgen in Tersol dus met een prachtig concert. Mooie locatie zal het worden. Met Juwet hebben ze gelukkig al bij ons hier in de studio. Davy Long, Davy Cashin. Yeah, is it okay? Robbie Campion and Tommy McKee. Actually, you're coming from the city, Kilkenny, isn't it? Yes, that's right, yeah. You grow up there? Yeah, I grew up there for most of my life. You all? Yeah, it was all, yeah. So you're friends for many years? For a long time, yeah. Musical friends? Musical friends. Sorry? We're not friends anymore. It ended today. After the Dutch trip. Drink some beer and get out of here. Yeah. Thanks for the beer. Okay. What are you going to play now? Which song? There's a song called Paddy's Green Shamrock Shore. Okay, the Kilkenny's live in Noordwien. From Derry Quay, we sailed away on the 23rd of May. We were boarded by a pleasant crew, all bound for America. Fresh water there we took on board, 5,000 gallons or more. In case we'd run short, going to New York from Paddy's Green Shamrock Shore. Well, we sailed 3 weeks, we were all seasick, not a man on board was free. We were all confined unto our bunks, and no one to pity poor me. No father kind, no mother dear, to howl up me head when 'twas sore. Which made me think back to the lassie I left on Paddy's Green Shamrock Shore. Hey! Safely sailed to the other side in 23 days. We were taken as passengers by a man and led around in 6 different ways. We each of us had a parting glass in case we would never meet more. And we drank a health to all Ireland and Paddy's Green Shamrock Shore. Hey! So fare thee well, sweet Liza dear, likewise Derry town. And twice farewell to me comrade boys who dwell on that sainted ground. If fortune should ever favour me, I write to have money in store. I'll go back and I'll wed the sweet lassie I left on Paddy's Green Shamrock Shore. De Kilkenny's uit Ierland. Straks doen ze nog een nummer trouwens hier live. En tussen 2 en 3 nog volle meer. We beginnen eerst even naar een dame. Die zit intussen in je buizen achter de vleugel. Valentina Toot, leuk dat je er bent. Welkom. Bedankt. Ja, ooit opgegroeid in Tietjerk. Ljouwert echt meer trouwens. Oortjerk, ja, bijna. En ze wordt gewenst in Den Haag. Den Haag. En ze staat dus al een hele muzikale carrière achter die, hè? Ja. Wat kun je herinneren wanneer je begonnen bent met piano spelen? Toen was ik 9. Ja. En inmiddels had ik die biografie al lezen. Het is werkelijk, die ene is nog lovende roer die als te horen. En dat had ik geresulteerd intussen in een cd. Die is volgens mij 2 maanden uit ongeveer. Traaien. Ja, traaien, ja. Hungarian Horizon. Waarom de titel, Sanninger? Nou, het is Hongaarse muziek. En ik ben zelf deels Hongaars. Dus vandaar. Ja. En was ik een beetje op deze plaat, want het is echt een eerste cd die ze te maken hast. Hoe hast het noemen zou
kiezen? Hast je echt zijn van ik wil iets met mijn roots doen of juist een orenreden? Nou, ik werd 3 jaar geleden gevraagd. Toen was ik nog 15. En ik wist niet zo goed wat ik er nou precies mee moest. En, ik zei natuurlijk ja, maar ik wilde het wel echt goed maken en echt mooi. Dus dan heb ik heel lang nagedacht over repertoire. En toen dacht ik van, nou, dit past bij mij. Ik vind het hele mooie muziek. En ja, ik heb er echt wel een binding mee. Omdat ik hoorde vroeger ook altijd al die muziek. En draaiden ze dat thuis. En het is nog niet zo vaak opgenomen. Dus dan misschien kopen mensen het dan eerder, hoop ik. Nou, ik hoop dat sowieso keepje. Nee, voor mij. We hadden vregen om een aantal stikken te spelen. We beginnen mij, Joert. Iets van een cd. Bartok 3 volksdansen uit Chic. Live in Noorderwien. Prachtig. Valentina Toot, jawel. CD is uit. En ze is mee net alleen bekend als een grote talent, maar ze speelt ook nog fantastisch op deze vleugel. Bevalt de vleugel wat, mag ik nog even vragen natuurlijk. Want de best natuurlijk wend om geweldige instrumenten. Ja. Ja, ja welke rock'n'roll is die rammen er weer op, hè? Ja, dat ken ik wel, jij. Goed zo. Je straks nog een paar stukken aan, hè, van het album. Ja. Ja, ik vind het hartstikke leuk, dus de best. Valentina Toot is Joertek de gast bij ons hier in Noorderwind live. Ja, wij doen van alles. Je hoort echt alle soorten muziek komen op bar. In de infinity doen ik nog blues, maar dat komt straks al hier. Hey guys, you are from Kilkenny and you know each other for a longer period.
How long do you play in other countries than the Irish? For a long time also? We've been touring around Europe for a long time now. We played Germany, Holland, Belgium, Denmark, Amelie? Denmark, yes. And we come here for an extensive tour in November. So we're here to promote our tour. And you can look it up, all our tour dates on our website, which is thekilkennys.com. Yeah. And you just came from America. You played in Las Vegas? Yeah, last week we're in Las Vegas. We did an Irish festival there last week, and Las Vegas is a fantastic city. So we're just back from there, a little tired, but we're happy to be in Holland. Yeah. You played in a casino or something like that? Yeah, we played in the Riviera Hotel and Casino. It's on the Strip in Las Vegas, and we had a fantastic time there. I can imagine. Yeah. Oh, yeah. Do you often play there in Las Vegas? We play there every year at an Irish folk festival there, yeah. It must be different than other gigs, isn't it? Or Yeah, well, Las Vegas is a very different city, but we love it. It's they lock you up or not? it's our home away from home, so no, we didn't get locked up. It's not like the movie The Hangover. I like that movie. Okay, what's the song you're going to play now? Robbie's going to treat us to a traditional Irish banjo tune. It's called The Tamerlane. Play. Kilkenny's, morgen in Tersol hier in Friesland. En dan reizen ze vertrollen ook naar Denemarken. Ik ga even naar de man die het heerlijk hier onderuit zit. En geniet volgens mij, Bouke Algera. Hè? Ja, Willem, ik geniet even van de muziek en zo. Dus de Kilkenny's is... ik heb dat ontdekt in Ierland toen op de begrafenis van Barney McKenna.
toen werd ik tipt en we binnen maar begonnen. En het is echt, het is geweldig. Ja, mooie kerels. Hè. Echt hier een beetje van de jonge generatie nou. Hè. Van die artiesten die ze binnenleven dwalen. Maar het komt nou echt op, hè? Ja, dat is het leuke. De wist zelf, Ierland, dat heeft een lange geschiedenis. Maar een hoop van die traditionele bands, die ben een dagje ouder. En dit is een jonge band. Als dit de jongens op de bühne shirt, dat shirt er echt sexy uit. Ja. En dat is fantastisch. En we vinden een liedse drummer die ik mee spelen. Dus het is echt een unieke band. En dat blijkt ik wel. Want ze zijn al heel groot in Scandinavië. We hebben begonnen binnen. Het is eigenlijk oerdelraak met die jongens. Ja, leuk man. Ja. We kennen die van de Dubliners. Die ben officieel stop. Gaat het nou wol of net terug? Of in welke vorm? Het gaat volledig terug. Het gaat naar de Dublin. Of trek nooit weer aan, hè? Ik kwam er nooit weer aan. Dus de Dublin Legends en John Sheehan is eruit gestapt. En de Dubliners die zijn eigenlijk frisser en vrolijker en jonger dan ooit. Ja. Er is een nieuwe banjo-speler bij gekomen, Gary O'Connor. En als ik wat verlost ben van de traditionele invloed die vooral John Sheehan ik hier op de groep. Ja. Dus oktober komen ze voor 10 concerten, theaterconcerten. En de meeste mensen kennen zich erop verheugen, want het is fantastisch. Ja. En waarom naar de Kilkenny's? Mooi, Intersol. Mooie locatie daar, hè? Ja, prachtig. Erik en Sjoerd Dodegaard, dat zijn vrienden van mij. En die zijn wel eens wat in dat liedse dwarp is wat van. Ik zei, dan moeten we Kilkenny's nemen. Dat is hartstikke leuk. En dat watersportbedroer, dat zit midden in het dwarp. En dat is leuk. Dat is een gezellige ambiance. We hopen dat het mooi waar, mooi Willem droeg. En ik verwacht je er heel wat van. Dus, en Kilkenny's heeft al een leuke naam opgebouwd. Zij iedereen in het bolwerk spelen. Ja. En ik denk dat het een heel leuke beurt wordt. Ja, geweldig. Maar iedereen komen. Ik boet naar de dwar bij Sjoerd of net? Natuurlijk, Willem. Ja, iedereen is welkom. Er zijn nog kaarten. Ja. Tot morgen 4 uur in de voorverkoop, €15. Hoe maakt de mensen dat kopen trouwens? Kun je dat via internet of maakt ze ergens wezen? Dan maakt ze even naar de Trilker of het sigarenmagazijn Sipma in Snits. Ja, lekker ouderwets. Ga, zie jou te daar. Gewoon kaartjes hebben. Zo wordt het, hè. Ja. En dan de kassa bij zijn mond om dat te krijgen. Dus het komt helemaal goed. Ja, maar het wordt druk, hè, denk ik. Ja, daar gokken we wel op. Ja. Dus ze moet er snel bij wezen. Ja. Mooi, tot zo. Straks trouwens, Nijtwaan, meer live muziek onder oren van de Kilkenny's. En al die jaren live gasten die we hier hebben. Nog even de oproep van de top 3 herhalen. Het gaat hoe het waar in de breedste zin van het woord. Je kunt nog mailen naar nw@omroepfriesland.nl. Kom erop, zoek ze. Gaan wij mooie plaatjes te draaien. En waar weer pakte ik nog een mooi cd-pakket. Ik moet even naar de klokje in. Ik ga nog horen een minuut. Waar we gaan lekker op naar het Nijs voor 2 uur. Daarna ben wij er weer dus met het vervolg van dit programma. Pink Flink en daarna is alleen maar live muziek. Dus wat mij onbelangrijk graag ondadelijks. Dit is de muziek van Friesland. Is het mooi, ik lig lekker lui hier in het. En verder. CD van de weekend. My heart don't wanna let go. De muziek van Friesland. Alle dagen hier. Omroep Friesland.